Blijf bijna. Wat is het? Go Nalo! Dali! Focus, trial. Mooi
mo. Dali.
Ja, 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 ja!
voetjes. Draai om. Mooi, Emma. Ja, laat het. Mike zit te presteren. Maar dat luistert, hij is een 500 graden. Kan alle anders kunnen als 2 plus. Kijk eens op die plek, ik heb gewoon niet. Je kunt zo kapot, 3 paren en dat is voor die jaar.
Ja. Alla kom upp direkt, ja.